Jij ook niet. Dat Annie Schmid uit Zeeland komt, dat weten we allemaal. Dat weten Benny Gek, moet ik zeggen. Benny Gek en de Houdoes, die weten dat ook. Zij zijn in Zeeland heel populair en terecht. Want ze zijn goed, we draaien wel eens wat van ze. En ze hebben op ons verzoek een liedje gemaakt over Annie. En dat gaat over Pluk. Wie is Pluk? Ja, Pluk van de Pettenflat natuurlijk. En zijn meest favoriete boek aller tijden, daar heeft hij enorm vaak in gelezen. En stiekem leest hij het nog wel eens. En hij heeft dus dat liedje geschreven. En hij gaat het zingen op zijn Zeeuws. Maar ik zou aan jou willen vragen of jij de Nederlandse vertaling zou willen voorlezen. Van tevoren al? Nu al. Ja, oké. Dan weten we waar het over gaat straks. Goed, ja, okay. Heel soms misschien. Pluk van de Pettenflat is mijn favoriete boek. De schrijfster kwam uit Zeeland en ik ook. Soms fantaseer ik er wel eens over hoe het zou zijn geweest als Annie M. G. Schmid niet naar de Randstad zou zijn gegaan. Wat als Annie nu haar trein uit Zeeland had gemist? Was Pluk heel soms misschien dan ook een Zeeuw geweest? Had hij tegen meneer Penne gezegd, ha, hoe is het? Als Annie nu haar trein uit Zeeland had gemist? Wat als Annie nooit uit Zeeland was weggegaan? Had de Pettenflat heel soms misschien in Goes gestaan? Werkte Pluk dan in de haven met zijn kraan? Als Annie nooit uit Zeeland was weggegaan? Ja, was Annie niet vertrokken naar de grote stad? Had de majoor heel soms misschien een Zeeuwse knol gehad? Gingen de stampers niet naar Egwijk, maar Katvlietbad? Als Annie niet vertrokken was naar de grote stad? Maar als ze niet was weggegaan, had Pluk dan wel bestaan? Tamara, dat heb jij meer gedaan. Pluk van de Pettenflat is mijn favoriete boek. De schrijfster kwam uit Zeeland en ik ook. Soms denk ik wel eens aan hoe of het was gegaan als Annie M. G. Schmid niet naar Holland was gegaan. Wat als Annie nu de trein uit Zeeland aan gemist? Had Pluk wel soms misschien wel ook een Zeeuw geweest? Had hij tegen meneer Penne gezegd, hoe is het? Als Annie nu de trein uit Zeeland had gemist? Wat als Annie nooit uit Zeeland was weggegaan? Had een Pettenflat heel soms misschien in Hoes gestaan? Werkte Pluk dan in de haven mee zijn kraan? Als Annie nooit uit Zeeland was weggegaan? Ja, was Annie niet vertrokken naar de grote stad? Had de majoor heel soms misschien een Zeeuwse knol gehad? Gingen de stampers niet naar Egwijk, maar Katvlietbad? Als Annie niet vertrokken was naar de grote stad. Maar als ze niet naar Holland was gegaan, had Pluk dat wel bestaan?